Nou ja, ze wel eens betoeren vanzelf. Ik ben een stapje verder. Wat denk je dat wij als betoer bewerkstelligen kunnen? Nou, ik zie een parcours heel heeg in. Hè. Ik zeker top 4, top 5 kun je mooi draaien volgens mij. Je hebt, vind ik, een mooi degelijk en constant parcours, vind ik. Hè. Maar daar is motor. En de varig hier heeft wat ups en downs hoor. Nou, dan zien dat we die downs wat omheen krijgen en de ups eigenlijk nog heger. Ja. Ja. Allee. Dat is nou dezelfde trainer van de man. Nou haast die vervanger Tjisse, die heeft al misschien even wat bewonderaars achterin zijn alweer. Ja. Nou, wat denk je dat opleveren is? Nee, ja, het zullen altijd de oors worden natuurlijk. Hè. Ik ben natuurlijk een hele andere keer als Tjisse en dat is net raar. En ik bedoel, dat moet ik. En ik vind dat dus parcours, zoals het altijd west is, ik ben nou stap, maar zo win ik taal en vernijing voel ik zelf ik. En ik vind dat Tjisse daar een goede rol in vertegenwoordigen kan. Hè. En wij denken dat die hem de beste binnen. Ja. Maar wij hopen dat hij sowieso ik wel. Mooiste die is proberen om te verslaan. Wel 15 punten. Ja, nee, zeker. Dat wil ik elke week wel. Zeker. Vooral in de finale. Hè? Ja, oké. Nou. Grote hand, nou, Tjisse, dat werkt net. Ja. En grote voeten. Ja. Hij probeert ook een keer, dus ik wie. Je hebt iets altijd beter en dat is me voorbij, hè? Ja, nou wel, hè. Ik ging net zo volle kracht als Sjoerd. Sjoerd hier vroeger al heel veel kracht. Ja, al die rappels en zo. Hè? Ja. Dat is altijd het werkje, nog. Dat zie ik net. Nee, dat wie wel voordeel. In de jeugd is dat wel een voordeel. Als het In de een beetje jeugd kracht dan heeft best een beetje groot en een beetje sterk. En heeft, nog een beetje techniek, dan kost het heel lang. dan moet het voetenwerken, die is fantastisch te wezen Nee. om elke keer een goede ding te doen. Nee. Nou ja, best bestuur alle tijden. Ja. Dus wel spannend natuurlijk. Nou ja, kwartier om het wet te worden, dat wordt lastig natuurlijk. Ja, Hè, want ja. je weet net hoe lang het nou veel tekent. Nee, en, nee. het er ook is. Het Nee. is- We willen per se dan winnen, hè? Ja, 2 keer 12, Ja. 1 keer treden. Weet je het al eens zo goed, jong? Ik 1 keer 12, 1 keer treden. Ik houd wel bij, met dezelfde lichting. Hè. Ik wil net de volle achterblijven bij die. Ja.